De blauwe golven zijn niet meer zo populair. Dat blijkt uit onderzoek van RTW Arnhem. 450 mensen namen deel aan dit onderzoek. Hiervan vond bijna 70% dat de blauwe golven weg kunnen gaan. Paul Wouter sprak met de mastodonten in de discussie over het bestaan van het iconische kunstwerk aan het Roermondsplein. De kunstenaar en de strijder Peter Struiken en Gerry Elfrink. Ja, de blauwe golven zijn destijds, nou, het over tientallen jaren geleden, aangelegd om eigenlijk die plek een beetje op te vullen. Het was een plek waar de gemeente op dat moment niet zo goed van wist wat ze ermee moesten doen. En toen hebben ze een kunstenaar gevraagd dat in te richten, de heer Struiken. Nou, die heeft het volgelegd met betonklinkers. Ik hoor dat de heer Elfrinks praat over opvullen. De opdracht van de gemeente was om een parkeerterrein te ontwerpen. En dat is het nog steeds. Ja. En dat geeft ook meteen antwoord waarom daarvoor steen gebruikt is. Omdat dat natuurlijk een geëigend materiaal is. Onze tweede quote gaat over de fontein. De fontein die destijds in het ontwerp zat, die werd aangezet. En die spoot eigenlijk zo hard dat de auto's op de rijbaan er nat van werden. Dus dat was al de eerste ontwerp fout. Nou, die is later weer op half kracht gezet. Maar heeft heel veel problemen gekend. Ging telkens stuk. Het gaat over de fontein, hè? Waarom komt die fontein eertijds en eigenlijk, hoor ik de heer Elfrink zeggen, ook daarna niet goed afgesteld worden? Ik denk dat dat een technische aangelegenheid is. Ik heb dat nooit gehoord. Dit is voor het eerst dat ik dit hoor. Ik heb wel gehoord dat men hem uitgezet heeft omdat hij bij vol vermogen heel veel water vraagt. In de bedoeling van de gemeente was oorspronkelijk, en dat is ook vroeger altijd zo geweest, dat ze regelmatig zouden worden schoongemaakt. Maar de heer Elfrink heeft dat nagelaten. En dat is wel, ziet er wel heel akelig uit. Ik geloof dat de laatste keer, tenminste daarvan heb ik foto's gemaakt zelf, in de jaren 70 is geweest. 2007 is geweest dat het terrein is schoongemaakt. Daarna niet meer. Nee. En dat zijn de omwonenden die ernaast moeten wonen. En die willen echt heel graag wat anders. Zij zitten dagelijks er tegenaan te kijken, ervaren het lawaai. Er is door de nieuw geplande wegaanleg, dat is, meen ik nog, door de heer Elfrink zo bedacht, en dat is nu in uitvoering, komt de verkeershinder alleen maar dichter bij het onderlangs. Dus ik begrijp niet goed hoe hij van vermindering van verkeersdrukte kan spreken. Er is juist vermeerdering van de verkeersdrukte.